Dit is de grensovergang tussen Nederland en België in het plaatsje Ede. In 1945 zette koningin Wilhelmina hier haar eerste stap op Nederlandse bodem nadat Zeeuws-Vlaanderen bevrijd was. Om de gebeurtenis extra te benadrukken is in het dorp een streep getrokken om de grens te markeren. Maar de koningin moet zoveel handen schudden dat ze niet eens merkt dat ze de grens overloopt. En daarom poseert ze nog eens, speciaal voor de camera's. Het is tenslotte een historisch moment. Als koningin Wilhelmina de grens over is, gaat ze naar Oostburg. Oostburg lag helemaal onder het puin en was verwoest door de oorlog. Dit huis achter me stond er in 1945 ook al. We hebben foto's van hoe het er toen uitzag. Dit was het eerste huis wat koningin Wilhelmina bezocht toen ze weer op Nederlandse bodem was. Annelies de Smet weet nog dat ze in het huis achter mij ontvangen werd door de majesteit. Dat ik bij de familie Meijs, de notaris, dus bij de koningin moest komen. Maar voordien had ik bloemetjes mogen geven, ander. Maar dan weet ik, die beelden heb ik niet meer. Maar ik mocht wel, de familie Meijs, daar was ze op bezoek, daar ging ze een kopje thee drinken. En de koningin liet vragen of ik nog eens wilde komen. En toen mocht ik op haar schoot zitten. En dat herinner ik me dus nog wel. Ook Gerard van der Velde was erbij toen de koningin de woning aan de Hennekenstraat bezocht. Ik ben op een Duitse fiets ben ik naar Roosburg gekomen. En ik heb mijn fiets daar ook ergens gezet. En ik ben op een stuk steenpunt gekropen. En dan komt dus die harde majesteit, maar dan hebben we wel een uur op moeten wachten, misschien wel 1,5 uur. Eer dat zover was. En dan kwam hij daar aangereden met een gevolg van Jeeps. Dus militair gezag liep daar rond en nog wat anderen. Het waren altijd soldaten die er rondliepen. En ongeveer voor min, ja, van hier tot aan de muur, daar zo, ja, zo ver was ik er vandaan. En ze was heel aangesloten, echt waar, ze was heel bedroefd. Ze heeft dan ook nog onder leiding van de waarnemer, burgemeester, notaris Meijs, rond die markt een rondgang gemaakt. En mensen die aan zwaar getroffen waren in Oostburg heeft ze een hand gegeven en met die mensen gepraat, die hele boel. Maar ik ken dus die koninklijke tranen zien vloeien hoor. Ik ken ze zien vloeien hoor. Maar dat was voor mij toch ook als jongen van, ja, zeg maar 15 jaar, toch heel ingrijpend. En ja, aan die oorlogsbeleving, dat ging eigenlijk als een wals voorbij. Maar dan komt al die koningin met, die kwam dan een keer eventjes haar gezicht laten zien. En is meer, ja, het was toch zwaar. Het was ingrijpend. En iedereen ging stil en veel mensen het stond schreeuwen. Veel mensen hebben dat pakkend gevoeld, dat op de markt rond Oostburg stond gewoon te schreeuwen. En dat Wilhelmus gespeeld hier. Je kon eigenlijk gewoon, ja, je kon eigenlijk, iedereen sting stellen, niemand sprak er een woord. En ze namen de pet af, de roet af. 9 jaar later kwam koningin Juliana naar Oostburg om een herdenkingssteen te plaatsen waar haar moeder in 1945 geweest was. In het oude gemeentehuis van Aardenburg hier achter mij vonden we foto's van deze gebeurtenis.